Nou, we zijn hier vanavond in het Ledel-theater in Oostburg en we komen vandaag hier de bewoners van Oostburg vertellen over de aanleg van glasvezel in Oostburg zelf. En we hopen allerlei vragen te beantwoorden en wat informatie te geven over hoe dat gaat. Wanneer we gaan aanleggen, hoe we gaan aanleggen en wat het betekent als je een glasvezel aansluiting in je huis krijgt.